Everybody fights on this side. Kevin Griffin. Napoli tegen. Oh, en dan ging hij veel vlotter van start, maar kan het helaas niet volhouden. En helaas is het nog net niet helemaal opgelost. Dit is een hele dure schijf. Wat een buurman lult. Dit is een hele dure schijf. Complete onderblok eronderuit. Scheiße. Rustig. Kort gezichtje. We schuiven een volledige griffel af. Ja, helemaal. Ook voor de promotie. Vandaag de Lietverdom.